dan bevolg ik met mijn gast voor vandaag. Ik heb vandaag in de studio Koert van Essen. Hij is hier als projectcoördinator onder andere hoor, van Reduce Single Use Plastic. Een heel mooi project van de Rotary Club of Paramaribo. In het jaar 2022 was Koert dus de president, de club president. En hij heeft dit project geïnitieerd en natuurlijk loopt het project door. En het is ook de bedoeling dat we allemaal ook support geven aan dit mooie project. Koert is hoofdpersoonlijk in de studio om ons meer te vertellen over het doel hierachter. Maar natuurlijk gaan we ook eerst hem even voorstellen voor de mensen thuis die niet zo bekend zijn met meneer Van Essen. Koert, hartelijk welkom in de studio. Dankjewel, Tessa. Ik ben blij dat je de tijd hebt vrijgemaakt om hier te zijn, want we weten allemaal dat je heel erg druk bent. We kennen hem misschien ook uit de corporate wereld. Maar vandaag, Koert, ben je hier voor... dit mooie project, maar wie is Koert van Essen? Kan je jezelf even voorstellen? Hoe zie jij jezelf en hoe denk je dat mensen jou zien? Ik ben Koert. Ik ben iemand die graag onder de mensen is. Ik denk dat ik heb twee mooie dochters waar ik heel veel tijd aan besteed. En voor de rest probeer ik binnen de Rotary mijn rol te pakken en voor te zorgen dat we mooie projecten doen, allemaal om niet, voor het goede doel. En voor de rest werk ik eigenlijk. Hoe lang ben je al lid van de Rotary? Goeie vraag, ik dacht dat dat ongeveer 16 jaar is. Wow. Ik ben, een beetje geleden. Ja, ik ben... Waarom? Ik heb twee leuke kanten. Ik hou van leuke dingen, maar ik ben ook best wel nerd en dit soort dingen. Dus ik was heel jong toen ik uiteindelijk... in de Rotary kwam eigenlijk een van de jongste leden ooit. Wow, okay. Ja, dat heeft zijn voor- en zijn nadelen. Want bijvoorbeeld als je in de Rotary zit, kan je niet meer naar de ronde tafel en dat soort dingen. En daar zijn wel de andere leuke dingen, natuurlijk. Maar goed, ik ben al heel lang in de Rotary dus. En ja. Waarom heb je je aangesloten? Nou, het is niet direct zo dat je je kan aansluiten. Ik werkte toen... En ze hebben mij toen benaderd als een jong potentieel lid, omdat ze wilden wat vernieuwing, ze wilden wat verjonging in de club. En toentertijd zaten er, zeker bij Rotary Club of Paramaribo, was de gemiddelde leeftijd wat hoger dan nu. Okay. Er waren nog geen vrouwen in de club, dat is nu wel het geval. En ze wilden wat verjonging en goed, ik was... net 5 jaar of zo in Suriname of 6 jaar in Suriname en toen hebben ze gevraagd of ik erbij wilde komen. Ik wist niet meer, wist niet beter. Ik vond het een eer en ik heb toen gezegd heel gaarne. Oké, maar je bent 16 jaar nu al lid van de club, dus je bent wel blijven hangen. Waarom eigenlijk? Wat vind je zo fijn aan deze club en waarom draag je mee? Dus de Rotary in zijn algemeenheid doet echt een aantal hele mooie projecten. Zoals? En we doen dingen belangeloos. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Als je dingen in het leven staat, dat je dingen ook doet zonder dat je iets ervoor terug verwacht. En dat is lastig tegenwoordig in deze tijd. Ja. Want iedereen doet dingen en wil iets ervoor terug. Om te leven. Ja. Klopt, wil iets ervoor terug. Dus dat vond ik altijd een nobel streven en eigenlijk een belangrijk uitgangspunt naast integriteit. Want integriteit is ook een van de pijlers binnen de club. En ook dat vind ik een van de normen die mensen moeten hebben en om ervoor te zorgen dat, weet je, als ze dingen doen, dat ze altijd een rechte rug hebben en dat ze dingen altijd, de integriteit altijd hoog in het vaandel dragen. En met de jaren heen hebben we natuurlijk hele mooie dingen gedaan. Eigenlijk, laat me even vertellen over afgelopen jaar, toen ik zelf president was, hebben we op 3 pijlers hebben we veel gedaan. Gezondheidszorg hebben we veel gedaan. We hebben veel gedaan op milieugebied en daar zal ik wat over vertellen. We doen altijd jaarlijks een aantal standaardprojecten op het gebied van educatie. En educatie zowel op niveau... LBGO, HAVO, VWO, als ook nog de MULO, maar ook de VOJ, de VO Excellence Award, Vocational Excellence Award, waarbij we dus iemand die binnen een industrietak, en dat doen we met alle Rotary Club samen,
iets heeft, iets, een wezenlijke bijdrage heeft geleverd om die industrie direct naar een hoger niveau te brengen. Oh, wow. Okay. En dat doen we jaarlijks. En daar stoppen we al onze tijd, ziel en liefde in om ervoor te zorgen dat we die persoon die dag eren. En vorig jaar hadden we... Wie was dat vorig jaar? Vorig jaar was dat een goede vraag. Nummer 1. Meneer Henk van Vliet. Henk van Vliet was vorig jaar. Ik was president en ik mocht ook toen het geheel aan elkaar praten. En het was een eer, omdat ik toevallig Henk, zijn kinderen en anderen van Henk goed ken. Dus ik vond het een eer. En we hebben Henk van Vliet toen in het zandje gezet, omdat hij toen de industrietak, met name media en dat soort dingen, naar een hoger niveau heeft gebracht. Zeker. Ja, vandaag zitten we hier met name en ik ben erg dankbaar dat je me de ruimte hebt gegeven om iets te komen vertellen hier. Maar met name over het milieu. En we zitten hier in het kader van Reduce Single Use Plastics Bags. En waar gaat het om? We gaan elke dag, heel frequent, gaan we naar de winkel. En wat zien we? We zien dat we met z'n allen elke dag... Of als we naar de winkel gaan, een aantal plastic tasjes meenemen naar huis. En ja, wat we daarna ermee doen, of we geven het weer weg, of we gebruiken het als vuilniszak, maar het komt in het milieu. En in 2019 zijn wij vanuit de Rotary Club Paramaribo begonnen met awareness in het kader van het reduceren van plastic. En ook zorgen voor het milieu. En toen hebben we deze tassen in 2019 hebben wij toen al op de markt gebracht als proef. Ja. En deze tassen zijn gemaakt van. Save the planet. I do. Ja, de Sustainable Development Goals zitten erbij. We hebben het beeld, ja, beeldmerk, we hebben ook groene ervan. Het beeldmerk hebben we laten registreren. We maken er ook bidons van met het beeldmerk en mokken en dat soort dingen. Dus we hebben echt gewoon ervoor gezorgd dat dit ons milieu beeldmerk is, waarmee wij duurzame projecten precies ondersteunen binnen de Rotary. 2019 begonnen, best wel goed te gaan en toen kwam COVID. 2020, 2021, je kent het verhaal wel. En 2022 was het een beetje voorbij. En toen mocht ik de president zijn van Rotary Club of Paramaribo. En toen was er op dat moment, waren er binnen de Rotary een aantal presidents die allemaal hun doelen hadden gesteld in het kader van milieu. En toen hebben we samen een groter project opgezet. Dat is het Greener Suriname project, waarbij we twee belangrijke doelstellingen hadden. En één had te maken met het reduceren van plastic in zijn algemeenheid. En twee had te maken met het recyclen van plastic, aluminium, papier, karton en dat soort zaken. En die projecten, dat hebben we samen met een MOU met drie ministeries. Ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu. Ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie. En Ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur hebben met de MOU gezegd, oké, we hebben in ieder geval de ministeries nodig om ons te helpen als hefboom om dit goed in de markt te zetten. Okay. Omdat we een aantal dingen nodig hadden. Zowel in die handel, maar ook in het milieu. En we hadden ook educatie nodig. Dus we hebben toen met hen hebben wij een MOU ondertekend vanuit de Rotary Clubs. En we zijn toen begonnen met het verder plaatsen van afvalbakken met een aantal specialistische bedrijven die zich bezighouden met het verwerken van afval. Wordt er op dit moment gerecycled in Suriname? Er wordt zeker gerecycled in Suriname. Zowel plastic wordt opgehaald en wordt versnipperd en wordt naar het buitenland veel aan gestuurd. Om als grondstof weer te gebruiken. Ja. Ja. Karton wordt ook naar het buitenland gestuurd. Geweldig. En aluminium, wat ook geld is, net als lood en dat soort zaken, dat wordt ook uiteindelijk allemaal verzameld en naar het buitenland gestuurd. Wordt voor het verzamelen of het recycleproces of het versturen van de afvalsoorten,
Ik zie niet echt dat we onze afval scheiden. Of dat de nee, zullen dus, ophalen. Dus dat is een van en de dingen. Dan kun je proberen naar mezelf no. Dus alle flesjes zoeken. Nee, dus kijk. Ja, dus daar is ook een van de, in het kader van het scheiden van afval, hebben we een aantal bakken voor plastic, maar ook voor aluminium, echt voor glas en voor andere dingen hebben we op locatie gezet en van daaruit wordt het gehaald en wordt het naar plekken gebracht. En die locaties natuurlijk, zijn in de stad? Zijn in de stad, ja, op verschillende locaties zijn die, ook bij grote supermarkten staan die. Mooi, okay. Maar thuis doen we dat nog niet. Nee. Dus ook daar hebben we veel werk aan, dat we zeggen, oké, laten we nou jongens 2 of 3 afvaltonnetjes thuis hebben. 1 voor organisch afval, 1 voor plastic en 1 voor glas of voor aluminium of whatever. Ja. En dat we van daaruit dat kunnen doen. Maar dat vraagt om een heel systeem. Ja. Ja. Want als wij aan afvalscheiding doen, maar uiteindelijk wordt het opgehaald en wordt het weer in 1 afvalwagen meegenomen en ergens op een berg... bij Onaribo of hoe dat heet, gooit, dan doen we niks. Dus het is een heel systeem en dat zal echt niet overnight geïmplementeerd kunnen worden, maar uiteindelijk zullen we er wel naartoe moeten als we willen dat onze kinderen ook nog normaal in Suriname, en toevallig is Suriname een van de grootste landen, maar ook in de wereld zullen willen leven. Ik vind het bijzonder mooi dat jullie een MOU hebben getekend met de ministeries, want dat is inderdaad een stap om op bestuurlijk niveau ook die verandering te brengen. Ja. Maar is er een concrete actie daaruit voortgevloeid of een plan nu? Ja, zeker, zeker. Ja, zeker. Daar wordt nu, omdat het ook een meerjarenproject is, ook het milieuproject, dus het gaat alles. Het eerste jaar hebben we gezegd, oké, awareness is belangrijk. We moeten een stroming van mensen gaan identificeren die ons gaan helpen. Ja. De early adopters die meegaan met ons. En dan zullen we het systeem waar ik over praat, zullen we dan handen en voeten moeten geven. Okay. Binnen de Rotary Club Paramaribo hebben we binnen dit grote project hebben we gezegd, we gaan niet ons richten op plastic in zijn algemeenheid, maar op plastic zakken. Oké, en zo is uiteindelijk dat project dat in 2019 is ontstaan, die maar tas. Het is een beetje plastic, maar van welk materiaal is het? Het is allemaal van recyclebaar plastic gemaakt. Oh, wow. Dus dit is, ja. Dus het is allemaal gemaakt, helaas nog niet in Suriname, maar alles wat hiervan is, is allemaal van weer van recyclebaar. Dus weet je. Dat is wel heel mooi gedaan. Waar heb je het gemaakt? Dit is, dacht ik, ja, in China gemaakt. Ja, China gemaakt. Ja, ja. Dus in dat kader hebben we gezegd, oké, we gaan dit activeren. We gaan ervoor zorgen dat wij in ieder geval deze tassen als ondersteuning aan het project van, we moeten ervoor zorgen dat we die zakjes uit het maatschappelijk verkeer halen. En we kunnen deze tassen daarvoor aan de man brengen, waarbij we wat geld verdienen. Niet voor de Rotary. De Rotary doet alles belangeloos. Maar dat we hiermee weer nieuwe tassen kunnen kopen. Maar ook dat we bijvoorbeeld onze Interact en onze Rotaract Club kunnen ondersteunen bij een clubkas. Want zij verkopen deze tassen ook. Ze krijgen een kleine commissie erop. Zij kunnen weer projecten doen. En zo is de bal rond. We willen dus deze tas aan de man brengen. We willen een movement creëren. En we willen samen met, en daar zijn we al best wel in goed dialoog mee bezig, samen met ruimtelijke ordening en milieu, willen we uiteindelijk ervoor zorgen dat er beleid wordt gemaakt en dat we over 2 of 3 jaar, als we zo ver zijn en de economie kan het dragen, dat we beleid krijgen zodat uiteindelijk ook die plastic zak uit het retailkanaal gehaald wordt en dat daarvoor een zak komt, zoals de Bami en Nasi bakjes, die ook niet meer schadelijk zijn voor het milieu, dat we daarvoor dat soort zakken krijgen. Maar met name dat we allemaal onze tas in onze auto hebben. Ja. En als we die niet bij ons hebben, we eigenlijk geen boodschappen kunnen doen. Ja. En dat is het uiteindelijk het streven en met de end in mind, daar willen we naartoe. Okay. En ik moet zeggen, we hebben een heleboel tassen en via onze Facebook pagina Rotary Club Paramaribo kan je die allemaal verkrijgen. Wat kost een tas? Een tas kost 150 SRD. Oké. Dat lijkt misschien veel, omdat er ook tassen, andere tassen voor 100 SRD te koop zijn. Maar laten we één ding, dit hiermee, de opbrengst hiervan, willen wij beleid ondersteunen. Ja.
Dat kost ook geld. Ja. Als mensen een beleid of een wetgeving of whatever moeten maken, kost geld. En we kennen zelf de economische situatie in het land, dus ook daarmee willen we ondersteunen. Maar we willen ook zorgen voor additionele investeringen die gedaan moeten worden in het kader van bijvoorbeeld recycling of het ophalen van plastics en dat soort zaken. Ja. Dus dat kost allemaal geld, dus dat moet allemaal ondersteund worden. Dus ergens moet vandaan komen. En we houden van sustainability, zodat uiteindelijk alles zichzelf kan bedruipen en we nergens met de hand moeten bedelen voor fondsen. Zelfredzaam, precies. Nee, ik vind het bijzonder en ik moet zeggen, ik heb inderdaad jullie gevolgd vanaf het begin. En toen dit begon, had ik inderdaad ook echt zoiets van, ik weet niet als mensen echt die tas gaan meeshowen, maar ik moet wel echt zeggen dat ik vaak in de supermarkt ben en mensen rennen naar de auto om deze tasjes te halen of gewoon andere tasjes die dus een beetje duurzaam zijn en niet plastic te gebruiken. Dus ik denk sowieso wel dat jullie je doel hebben bereikt en zijn alvast die bewustwording op gang te brengen en een bepaalde mindshift van hey, we moeten afstappen van al die plastic zakjes die in het milieu terechtkomen. Dus dat is heel bijzonder. Maar als er dus mensen zijn die kijken en in één keer een aantal van deze tasjes willen kopen, of misschien een leuk idee hebben qua afzet, want ik begrijp dat je een groot aantal hebt laten maken nu. Ik weet dat er een mens cook-out activiteit is binnenkort en daar gaan de tasjes dus ook verkocht worden. Toch goed? Ja. Of de mens cook-out en dat is dus aanstaande zaterdag. Ja. En is er misschien een ander kanaal waar de mensen contact kunnen maken? Ja, dus via ons Facebook-kanaal kunnen ze contact met ons opnemen. Ik weet dat bij de warme bakkers de tassen te verkoop zijn, maar ook op wat andere locaties. En we gaan ervoor zorgen de komende tijd dat we dit verder zullen verspreiden. Ja. En dat we daar kunnen zijn. Maar zeker, we zijn op de Menkoekhout, zijn we er. We hebben voldoende tassen en we gaan met een heel team en ik ben ook persoonlijk gewoon meedoen om alles proberen te weg te zetten. Ja. En we zijn daar en we nodigen je van harte uit om daar te komen, behalve dat het leuk is en dat jullie ook zo'n tas kopen. En als jullie echt veel tassen willen, jullie weten mij ook wel te vinden, denk ik. Benader mij en... De hele cook-out is eigenlijk ook een sociaal project. Toch? Is een sociaal project, ja, alles wat daaruit komt. Klopt. Wordt het ook door de Rotary gedaan? Ja, de Rotary Quota. Vroeger was het Quota, maar Quota is. Ja, een tweede Quota, man. Ja, is bij de Rotary aangesloten. Dus het is onderdeel van de Rotary-familie geworden. Het is een geweldig project en ook wij vanuit andere Rotary Clubs ondersteunen dit, omdat dit gewoon een super project is. Koert, je bent al 16 jaar bij de Rotary, zei je. We moeten zo wel even afronden, maar een laatste vraag misschien toch even als afsluiter, omdat je er al zo lang een deel van uitmaakt. En ik denk in deze tijd is het inderdaad heel moeilijk om belangeloos nog heel veel te doen. Want ja, iedereen moet uitkomen en geld verdienen en leven, zoals we dat zeggen. Maar dat we toch omkijken naar elkaar en willen helpen. Ik denk dat dat iets is dat we steeds moeten blijven aansporen bij elkaar. Er zijn verschillende thema's die de Rotary zeg maar als focus heeft. Wat was jouw favoriete thema of wat ligt het dichtst bij je hart als je kijkt naar alles wat jullie hebben gedaan tot nu toe? In de eerste jaren hebben we met name gefocust op educatie. En toen ik jong was, deed ik veel storytelling en dingetjes vertellen, jeugd proberen te binden met motivatie, inspirational talks. Dat doe ik nu wat minder. Maar dat is wel een belangrijk ding, wat ik ook belangrijk vind, omdat ook de jeugd zoekt altijd naar role models en zoekt altijd naar hoe kunnen ze hun doelen verwezenlijken en ook daarbij hebben ze hulp nodig. En het VOJ, dat is Vocational voor de jeugd, hebben wij toen 16 jaar geleden hebben wij die in het leven geroepen en dat is een project en de komende 1 november is dit project er weer, want het is een jaarlijks project waarbij we van alle LBGO, MULO scholen en LTS scholen de 15 beste leerlingen selecteren en van daaruit zorgen dat zij, we geven ze een aantal trainingen over hoe kunnen ze beter presenteren, hoe kunnen ze zich beter verkopen. Ze vertellen hun verhaal
En wij zorgen dat de drie beste worden gekozen. Iedereen is een winnaar, iedereen krijgt uiteindelijk een prijsje. En vaak zijn het laptops en dat soort dingen, gewoon dat ze verder kunnen studeren daarmee. En we willen gewoon ervoor zorgen dat we hiermee andere mensen stimuleren om ook hard te studeren en hard hun best te doen om uiteindelijk verder te komen in het leven. Dankjewel, Kurt. Dat was Kurt van Essen vandaag, onze studiogast. Er is natuurlijk nog heel veel wat we kunnen vertellen over de Rotary. Maar kom alsjeblieft terug als er weer iets nieuwswaardigs is. We blijven jullie de volgen, we blijven de ontwikkelingen volgen. En nogmaals, deze tassen zijn dus aanstaande zaterdag te koop bij de Quota Men Cookout in Torarica. Dat is aanstaande zaterdag. Maar bij goed gesorteerde supermarkten en ik denk ook sowieso de warme bakker winkel, zoals ik dat zei, kan je ze allemaal vinden. En kunnen we allemaal ook een beetje een steentje bijdragen aan de bewustwording om het gebruik van plastic dat rechtstreeks in het milieu terechtkomt tot een minimum te beperken en het energie helemaal weg te werken. Helaas is dat, we zijn gekomen aan het einde van deze aflevering van Magazine 4. Ik dank jullie hartelijk voor jullie aandacht. Morgen om 4 uur zijn we er weer met een nieuwe aflevering. De herhaling kan je altijd terugzien op onze Facebookpage en YouTube-channel ABC Suriname. Ik ben Teersa, wees lief voor elkaar. Goedemiddag.